Renaissance te spetteren. Zeker met die zilbouw zonnetjes tegenwoordig. Ze zijn lekker breed. En dan klap je er gelijk uit hier. Goed, je mag goed kunnen kijken, hè? Inderdaad een beetje, ja, ik hou van rare modus en dat we daar uitproberen. Ja, dat is het nadeel van FM. Twee hele dingen, dat is wel mooi in de passen, want dan begint het te scheuren. En ik zat te monitoren op een andere ontvanger, op een andere locatie. En dat, tenminste, als ik het filter op 50 kHz zette, dan ging het goed. Als je naar lager dan dat ging, ik weet niet hoe de meeste communicatieontvangers, hoe die FM ontvangen, maar ik denk inderdaad dat wat minder breed. Ja, je bent hier nu 20 tot 25 over. Niet gedacht dat ik nog in FM op 48 meter zou zitten te kuurzouwen. Ik weet niet of Pluto er nog is. Locatie Limburg inderdaad. Ja, het enige voordeel is geen laagfrequent detectie, HI. Microfoon toe. Ja, nou, het signaal ging nu zakken. Dus we kan het uit Rotterdam, bij het vliegveld, 16 over. Een kilometer of 2 van het vliegveld af. Nee, het komt ook dikke negen binnen, dus dat gaat allemaal goed. En, mijn ontvanger gaat niet verder dan 15k. En dat begint zo'n beetje bij 2,6. 15k. Dan houdt het echt op. Dus vandaar dat je lekker zon te spetteren bij mij. Bedankt voor het rapport. Ik heb ook wel eens in DRM zitten te klooien en dat ben ik af van plan om weer eens wat mee te doen binnenkort. Maar nee, gaat zo hartstikke mooi. Toen ik een beetje begon met het hele radio gebeuren in 2011 geloof ik, kan ik je nog goed herinneren rond die tijd. Misschien ook later. Maar voor mijn idee heb ik jou al een hele tijd gezien, maar dat kan ook niet, want ik zit ook niet zoveel mee. Ik zit er wel regelmatig op, alleen ik draai nachtdiensten of avonddiensten, dus s'avonds ben ik er nooit. Ik moet het echt van de weekend hebben.